Lange wachtrijen op de pleinen in het centrum dit weekend. Vanuit heel Nederland kwamen jongeren namelijk naar de YouTube-hoofdstad voor 24 uur, Venraan, om hun sterren te ontmoeten. Quinding? Ik was hier gewoon voor de laatste drie mensen Quinding en dan ook nog voor Veurtje en voor Marije. Veurtje en Marije. Dat je heel wat hebt meegenomen, zijn die dadelijk voor de YouTubers? Ja, dit is voor Rutger Vink. En waarom heb je ze gemaakt? Is het nog iets speciaals? Ja, er staat Steve Verbles op en dat zegt hij altijd in zijn video's. En voor diegene die zich afvraagt wie dit nu zijn, stellen zij zich eventjes voor. Ik ben Rutger Vink, op YouTube sta ik beter bekend als Veurtje, waar ik elke donderdag op video upload. En mijn YouTube kanaal heeft nu meer dan 400.000 volgers. Ik ben Marije en ik maak comedy video's op mijn kanaal Marije Zuurveld en ik heb nu 130.000 abonnees. Ik ben Quinty Misijan, mijn YouTube kanaal heet Quinsding en ik heb nu 93.000 abonnees. De komst van deze jeugdidolen had alles te maken met het feestje dat Dylan Hages vierde. Hij behaalde laatst de magische grens van 1 miljoen YouTube-abonnees. En om daar een klein beetje in beeld bij te vormen, dat is 20 keer de Amsterdam Arena tot de nok toe gevuld. En om dan een foto te scoren dit weekend met een van hun helden, willen de fans graag eventjes wachten. Hoe lang sta je al in de rij? Vanaf 10:30. Ik sta ongeveer al een half uur in de rij. Half uur? En toen Rutger Vink rond de klok van 2 uur op zijn Meet & Greet locatie verscheen, wist hij, net als de andere YouTubers, niet wat hem overkwam. Rutger, wat vind je ervan? Al die mensen, speciaal voor jou. Oh, dit had ik niet verwacht. Heel raar. Helemaal niet. De vorige keer dat ik in Venraan was geweest, was het gewoon heel rustig. We wisten er niemand natuurlijk van YouTubers en toen... opeens dit en heel veel gekte en hele lieve kinderen allemaal, dus dat was heel cool. Nee, totaal niet. Ik ben inderdaad ook een keer eerder in Venraan geweest voor opnames met Dylan. Het was super rustig, konden gewoon normaal over straat lopen en we moesten hier gewoon vervoerd worden met beveiliging in een auto met allemaal gillende fans eromheen, dus het is heel bizar. Ja, het was echt gekhuis. Ik had het niet zien aankomen. Ik dacht, nou, we gaan naar Venraan toe om een meet and greet te doen. Maar er stond echt een rij en iedereen was zo enthousiast en blij. Dus nee, dat had ik niet helemaal zien aankomen. Maar ja, echt superleuk. En hoe houd je dat vol? Je moet echt honderden kinderen knuffelen en aardig blijven. En is het niet soms irritant? Nee, eigenlijk niet. Je krijgt heel veel energie van de kids die je ontmoet. Dus... telkens stond ik daar weer met een lach en ze komen met zoveel energie naar je toe dat je dat eigenlijk alleen maar een klein beetje zo overneemt. Natuurlijk is het wel een soort van vermoeiend op een gegeven moment. Dan heb je zo 300 mensen hadden we net ontmoet. En dan is het een beetje, ben je op een gegeven moment moe. Maar eigenlijk is het telkens weer heel leuk om nieuwe mensen te ontmoeten. Het geeft inderdaad heel veel energie. Je wordt er heel vrolijk en heel blij van. Maar eigenlijk achteraf pas, als je klaar bent of als je thuis komt, dan stort je helemaal in. Dan merk je wel dat het heel veel energie... uit je slurpt, maar het is verder alleen maar heel erg leuk. Ja. Rutger startte zijn avontuur 5 jaar geleden op Schrikkeldag. Ik had nooit verwacht dat het zo'n hype zou worden, want ik deed het eigenlijk voor een schoolopdracht. En toen is het per ongeluk zo gegaan eigenlijk. Ik droomde ooit van 1000 abonnees en nu zijn het er meer dan 400.000. En ja, dat is gewoon heel raar. En ik heb het geluk gehad dat ik eigenlijk tijdens mijn studie er... al een beetje geld mee ging verdienen en nu is het wel echt mijn baan. Dus toen, ik heb school netjes afgemaakt, doen ook niet alle YouTubers, nee. Ik wel. En nu is het inderdaad mijn werk. En voor alle fans heeft Rutger nog een korte videoboodschap. Ik vond het echt super leuk om iedereen vandaag hier in Venraan te ontmoeten. Ik wist niet dat ik zoveel leuke kijkers ook hier helemaal in het zuiden had na 2 uur rijden. En ik hoop dat ik snel een keertje nog terug kan komen. Stay Verbless, doei doei!